Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Het is Wijze en dan zitten we weer om de Omroep Café Tafel met Ian Gast. En je hoort een bijzonder verhaal. Het begint eigenlijk bij een plaat en die leidt je van me, namelijk MOG, Muziekvereniging Ons Genoegen. En namelijk de vinyl, maar ook de cd leidt je van me van Radio Rock LP. Initiator daarachter is Wim Vellinga. Die zit bij mij aan tafel. En als hij een beetje verdiept in zijn leven, dan zie je dat muziek een hele grote rede trio door zijn leven speelt. Hij is zelf muzikant, maar hij had ook een Better Breakfast. Hij speelt hij wel eens op de gitaar. Hij is gek van covers en hij had een verhaal te vertellen bij deze muziekvereniging. Wim, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dank wel. Ik heb nog vol uitgebreid dwang in, maar... Ja, nee, dit is een heel mooi verhaal. Volgens wordt het echt zo lang eigenlijk. Ja. Waar is Wim Vellinga? Laten we daar eens mee beginnen. Want hoe had je wat Grains roots, begreep ik? Ja, ik ben geboren in Grains. Heb ik mijn jelly wennen. Toen ben ik verhuizen naar Ljouwert. En toen ik 6 jaar toen ben we verhuizen met een heet naar Burgum. Dus ja, dan moest de taal wel leren. Dus daar heb ik het Fries. Het zal wel net helemaal perfect wijzen, maar daar heb ik het leerd. We volgen die en is maar mooi in het Grunnings of gewoon in het Nederlands terug. Uit wat voor nijs komen? Is die de radio aan? Waren er platen draaien thuis of net? Ja, de radio is die wel altijd aan. Maar ik zeg dat net mijn... nee, die echt een ouderwetse... nee, ik heb net echt een hele muzikale opvoeding gehad wat dat dan gaat. Nee. Is die de radio gewoon om dat die jongens tegen moest of net? Een beetje... Nee, ja, voor het nijs en voor... en omdat mijn huid met Grains kwam, is ze daar altijd op Sneus altijd Radio Noord. Maar ja, verder is die de radio wel altijd aan. Ja. Maar een echte soundtrack van de jeugd? Ja, moeilijk. Dat is heel moeilijk. Dan komt het in hele foute dingen. Ja. Ik denk dat bij u thuis wel misschien nog wel een James Last plaat en zo te vinden weer. Ja, dus ik ken net echt een... Die lijkt bij u zeker trouwens. Ja. En ik weet dat het goed bij u kamer is, maar we gaan in ieder geval een oren smaak opdienen. Ja. Wat die eerste stap, als het om muziek gaat, welke smaak hier is in het begin? Nou, toen ik... Mijn eerste singeltje wat ik kocht, dat wie Lust for Life van Iggy Pop. Wolf voor het pittig. Ja, Wolf voor het pittig. En... dat het eigenlijk altijd wel, dat is er altijd wel wat inbleun. Dus mijn zus die hier een vriendin die ziet wat meer in de punk. Dat vond ik altijd heel interessant. Maar ja, ik weet hoe oud wie ik toen, 12. En maar ik had, de guild hier voor een plaat en kocht ik wel altijd weer wel. Mijn eerste LP weer de Stranglers, No More Heroes. En letter in Keyhole, ik geloof dat ze in Keyhole in zijn 2 punksingeltjes. Beide van de Sex Pistols. Dat is ook de Pistols zeker, ja, veel verder ging het niet. Nee, verder wie het natuurlijk altijd wat hardrock, hè? Echt een hardrocknest. Dat heb ik letter pas meer begrepen, wat er nou zeg geweldig nog hier. Ja, toen hier zoiets van, wat maakt mij de Aussies van deze wereld en de Lemmys. En... Ja, ik ook helemaal. Nou ja, de Lemmys dan nog wel. Die is net zo'n LP G voor New Wave. Hele foute plaat eigenlijk, maar dan zien dan dat die dan een goedkope verzamelplaat bij dan wel leuke noemers op stien. Dan stier de Motorhead ik op. Dus die altijd wat dubieus bij Motorhead nou precies ondervond. Ja. Gast je naar concerten, dat soort zaken? Maar wie is het actief of is het meer een passieve liefhebber? Nee, ik ben wel actief. Ik heb eigenlijk ben altijd wel een soort naar concerten gaan. Ja, en nog steeds. Ja. Voor de wereld te luid of wie toch wel standaard even al jou, misschien snits, balwerk? Balwerk, wie altijd leuk vroeger. Nog steeds wel trouwens. Hoe heet het? Boekenpost, met Kwartling. Ik leuke dingen, jongen. En Ljouwert. Ja, dat wie eigenlijk... Ode, ja. Ja, dat wie het zientje, hè? Dat wie het zien, ja, klopt. Ja, en ik kom ook uit Burgum dan, maar wij drachten ik nog wel een beetje Joske nog. Ja, Bruno Joske, ja.
Ik zie het drachten op squallen, dus Bruno Asker kwam ik nog wel. Ja. Ik leuke muziek. Ja, via de Toeberg en Kattenberg. Hè? Ja, het bekende, voor mij in ieder geval het bekende rietje inderdaad. Ja. Het waren protomessen in Friesland. We slingeren wat terug in leven heen en in muziek voorkeuren. En we komen aan ze te spreken over de onleiding. Muziekvereniging Ons Genoegen. Want die band begon als viertal trouwens. Ja. Letter terug als trijtal. Ja. Wanneer kwam deze band in die leven? Om het maar eens even dramatisch te brengen. Nou, toen was het al een drietal, zeg maar. En dat was maar de eerste EP. Dat was de Radio Rock EP. En dat was een singeltje met 8 nummers. En beperkt uitgebracht. En ja, dat vond ik echt een geweldige, en vind ik nog steeds een geweldige plaat. En Waarom? De attitude of productioneel? Of de nummers die goed schreeuwen binnen? Eigenlijk alle draaien wel. En het geluid was natuurlijk heel matig, omdat het 8 nummers op een singeltje. Ja, dan hou je maar dan bloot er niks ruimte meer roer voor de bassen. Dus dit was heel mega qua geluid. Maar wat zij dienen, wie eigenlijk totaal oors. Compromisloos. En nou, Hendel is bijvoorbeeld een van die nummers die we misschien later even draaien. De Arkansas Traveler. Ja, dat is van het begin gewoon. Ik zie dat ik dat nog nooit heb van. Ja, geweldig. Zelf net mij het idee dus dat is thuis Iggy Pop, Ja. de Stranglers, Ja. de Pistols, nou dat soort bands draait blijkbaar. Ja, het en is toch toch nog wel verrast worden. Ja, zeker. Het is, wat bij mij heel belangrijk is de soort energie die eruit komt. En dat is bij dit singeltje, of die EP, wie dat echt geweldig, vond ik. We praten er net al in over. We draaien het, dus zei ze, we draaien misschien straks. Nee, doen we voor het dadelijks. Dit is MOG en Arkansas. Down on a farm in Arkansas, little buddy says in mom and pa. All started what's the road old day. Up and down, the traveling world, passing way, passing way. Stranger coming riding by that way. He stopped to talk and pass the time of day. Suddenly the rain come pouring down, and he was many miles from the nearest town. Well, they asked the stranger in, and he stayed all night. Rain kept falling on one side. His covers got wet and his clothes got soaked. The stranger got so mad that he nearly choked. And the farmer's roof was a leaking still. He never got it fixed, and he never will. So the stranger packed his things and he left in the rain. He never passed that way again. In Arkansas. Down on the farm in Arkansas lived Bud and Fizz and Ma and Pa. Boss thought I watched the road all day. Hopping in. Arkansas van de band Muziekvereniging Ons Genoegen. En Familieleider CD. Daar staan wat meer nummers op. Of natuurlijk in vergelijking met de LP. Initiatiefnemer achter deze release is de gast die ik hier rond tafel haal. Ik vind het leuk dat hij er is. Wim Vellinga. Want hij had een enorm muzikaal verhaal te vertellen. Net al in deze plaat. Ik zit even te zien, want we beginnen even door squallen. En vroeger, want dat doe ik regelmatig op als de designer van platen. Hast hij eigenlijk van studeerd of net? De opmaken en... Nou, net zozeer studeerd. Ik ben van origine leraar tekenen en handvaardigheid. Maar daar heb ik nooit wat mee dienen. Ik ben eigenlijk altijd te wel als in het grafische, maar ben ik uiteindelijk te lonen aan. Per ongeluk of? Nee. We hebben echt wel... wel bewust voor op solliciteerd in de tijd. En sinds 4 jaar ben ik zelfstandig.
En, Ja, maar ik zei op LinkedIn een soort... ja, hij is een bedrijfje. ja. Sterk Ja. merk. Merk sterk. Merk. Ja. Zo. Ja. Maar met te lezen. Ja, vertel het zelf maar even. Een beetje reclamebedrijfachtig. Ja, ze mag het zeggen. Monique, mijn vrouw, die is grafisch vormgever. Ik zit wat meer op de DTP en technische kant binnen ons beiden. En wat bij door is... alles wat binnen het grafisch valt. Dus we maken elke keer een magazine voor Burgum bijvoorbeeld. Die is correct daaruit. Dan moet ik een website moeten komen voor Burgum. Voor het hele geheel, zeg maar. Alles. Van alles. Ja. Van koffie, we kennen ook correct wel wat koffiemokken hebben we die. En ja, dat is toch gewoon leuk. Komt van alles voorbij. Ja, dat is wel prikkelen qua creativiteit. Dus. Ja, zeker. Ja. Maar nog net zo heel lang dus. Nee, ik heb Jolien ben ik stop met mijn baan. Ik ik zie het eigenlijk in het grafische alleen nog. Ja, op een gegeven moment groeit wat terug en zit op een gegeven moment op een stoel bij van. Ja, als ik daar heel eerlijk naar just, dit vind ik helemaal net zo leuk meer. Je ziet hem op een gegeven moment, dan is Jan de manager. Onze Jan is manager. Maar voor mijn gevoel ben ik daar met de verkeerde dingen bezig. En ik kreeg er geen energie meer van. Dus toen dacht ik van wat vind ik nou eigenlijk echt leuk? Dat is gewoon dingen mee zien. Ja, creëren. Ja. En dat doe ik nou wel. Ja. Dat is hartstikke leuk. Helemaal op die plek dus. Ja, zeker. Ja. En de muziek had natuurlijk altijd een rol in die leven spelen. Even naar de opname die we super kregen, Jen. Want en toen zit ik nog in de band De Untergang, ja. En een van je laatste opnames weer bij hem in de studio, hè? Milan van Sing Sing Studio. Dus, die is onlangs verstoren en daar ben wij best voor opnames. En dit is inderdaad, vanmorgen is al hier bij, of bijna alles is bij Walter Dien. En ik voor dat zou eerst alleen nog een CD-release worden. Maar het project het even door. Dus op een gegeven moment kiest net meer mij alleen nog een CD komen. Vandaar dat er een LP uitkomen is. Maar de hele productie van de CD, dat het Walter Dien nog. Dat die wel in zijn laatste wapenfeiten en hij doet net zo volle middelen. Nee, Walter leeft een Walter, sorry. Ja. Milan is verstoord. Ja. Maar wat dubbel gevoel, hè? Ja. Het is, wat Milan, ik vond dat ik heb de man nog nooit ontmoet, maar ik vond hem een hele inspirerende figuur. Hele leuke man. Ja, en dan, dat is wel raar als dan een maand ervoor nog bij hem in de studio zit en geintjes zit te meidje en dan in één keer eerst van hij is niet meer. Nee. Met mijn naam Wim de Jong, onze zanger, hier heel goed contact bij hem. Die heet Wim de Jong, overigens een van de eerste zangers van Mocht, dus toen het nog een vijftal was, zeg maar. Die hier eigenlijk de connectie via de Wim van Bill Band met Milan. Dus vandaar dat we daar uiteindelijk te lonen konden. Ja, correct. Ja, 6 leven. Hè? We komen op een leeftijd te staan, zo mensen beginnen om te vallen. Ja, man. Dat is wel een beetje een pijnlijk proces. Hè? Ja, klopt. Bist je Bob met de leeftijd of net? Nee, totaal niet. Nee. Leeftijd is ook maar een mening. Hè? Ja, dat is wel mooi in hier, ja. Goed, via de studio's komen we bij muziekvereniging Ons Genoegen. De Zijslijm, dat sprutst mij heel wat om. Hoe best u, hier is een cassette of zei iets van die man? Of nee, ik hier dat EP'tje, dat hier ik natuurlijk wel. En daarna is er nog een single maken, die hier ik. En dan zijn nog een keer een LP maken voor een wat groter label in de tijd. Die heb ik wel. Alleen nog die single, die wie dus nooit, omdat die heel beperkt, ik weet niet precies hoeveel dat ze daarvan maken, maar dat is heel beperkt. Ja. En op een gegeven moment kwam Martin Paals, de gitarist van Mocht, die kwam bij me, want hij die zit op dit moment wat meer in de luidmuziek en zo. Die woont een cd-meidje, die in 2009. En van die cd hier er eigenlijk van alles nodig. Hij moest een hoes moest er komen, er moest een barcode op. En hij zei, nou maak eigenlijk een label, dat is heel moeilijk. Kist me Dirk bij helpen. Ja. En toen ben hij mee bezig. Toen heeft hij van, prima, door. Ik zeg maar, dan word ik één ding voor waarom. En dat is dat we die plaat van Mocht, die eerste plaat, met de eventuele dingen die er nog liggen, dat we die uitbrengen op cd. En dat die 2009. En uiteindelijk heeft het nog tot
2020 door dat het uitkwam is. Maar Ja, wij kunnen al die titels zitten. Gewoon, ja, ja, je hebt een idee je hebt een idee. en dan bloedt het lezen. Ja. En dan op een gegeven moment heb je heel lang het idee van ja, nou heb ik het voor de cd heb ik het al hier klaar. Maar eigenlijk kan ik net met mijn cd komen, want toen is het al hier vinyl. Ja. Dus toen moest de roer moest weer om. Toen moesten we het opnieuw masteren voor de LP. En nou ja, toen begon ik al haast 2020. Ja, zo gaan die dingen. Zo gaan die dingen. Ja. Af en toe, MOG had trouwens Ray van Hees, Martin Pals en Rob Mars. Want we praten over een band en dan moet je de naam ook even vernemen trouwens. Zeker, ja. En volgens mij is ik steeds Vellinger, maar het is Vellinger. Hè? Vellinger, ja. Maar de meeste Vellingers in Friesland heten Vellinga. Ja. Dus Dat verzorgt me toch van een mooie smoes. Die achternaam maar steeds verkeerd. Dus excuus ervoor. Ja, nee. Nou goed, daar is nodig voor om dingen weer joch te zetten. In ieder geval, deze cd die ik nou in de hand heb, daar staan al de huurste pronoemers op. Dat ken Ja. ik, maar de kwartellengte natuurlijk van de Ja. besten. 26 in totaal. Wat voor verzameling is dit? Want op de vinylplaats even minder, hè? Ja, dat is hier minder. Op een gegeven moment hebben ze gezegd van nou, we willen toch gewoon we willen er wat speciaals van maken. Dus een beperkte oplage, noem het. Handgezeefdrukt bij Harold Tiemesma van Drukvast. Ik een lokaal en iemand die ik nog wel uit te zien komt. Nou ja, op een plaat ging gewoon minder noemers. Dus we hebben zoals Martin dat neemde, het betere gooi- en smijtwerk. Dat hebben we op de plaat zet. Ja. En nou ja, de cd is eigenlijk, daar staat eigenlijk alles op wat wij hier. Ik neem aan dat er een contact is natuurlijk met die band. Ja, Het ja, Lijkt ja. van de Hoorn natuurlijk. Ja. Wat vonden Ja. ze ervan? Dat is Ja, dat had ik een heel maar soms traject heel erg heeft. herinneringen op. Hè? En, Ja. en een gevoel misschien. En Ja, net dat wie elke net- keer zit daar altijd ver op te wachten. Nee. Ik heb wel waarom had dat zo lang door? Dus op een gegeven moment nou ja, ik moest Martin natuurlijk eerst oorhalen van dat Martin wel, Pals, dat is hè? leuk, Martin Pals, dat is leuk. Nou, die voelde het wel vrij snel van ja, misschien is het inderdaad toch wel heel leuk. Ray van Hees, die helaas wel verstoorn is, die vond het helemaal te gek. Die vond het namelijk zo ja, geweldig. En ja, Rob die zie je er op dat moment net zo op te wachten. Dus dat heb ik nog wel. Maar toen ik het uiteindelijke product bij hem bracht, ik heb nog een hele rondje richting Jubbergardien. Ja, dat vonden we ook geweldig. Ja. Ja, want je had er een beetje bij, hè? Dat iedereen had zijn eigen emoties en gevoelens Ja. erbij. Van die plaat, CD, NLP nogmaals, beide verschillende manieren hebben ze uiteindelijk gepubliceerd. Draaien we het volgende nummer. Hier steek als voorkeur op, jong. Praast, maar staan maar even nu lezen waarom. Is it about to fall? MOG. Feeling too high, it's gonna fall. You wanted to try too much, it's gonna fall. You're feeling too high, it's gonna fall. You wanted to try too much, it's gonna fall. Is it about to fall? Man, see if you just crawl. God is the back in time, and the world's full of pride. Manipulated with DNA, create a monster race. Science fiction, science fact, in the endless space. The building too high, or it's gonna fall. The water too dry, too much, no, it's gonna fall. The building too high, no, it's gonna fall. The water too dry, too much, no, it's gonna fall. Is it about to fall? Man, say it's called. God is a fact in time, and the world is full of crime. Manipulate with DNA, create a master race. Science fiction, science fact,
in the endless space. Is It About To Fall komt van, vind ik een prachtige plaat. Maar ja, dat zet ik iets zo mismaak. Maar eerlijk zeggen, want hardcore had ik heel lang minst voorkeur. West nog steeds wordt trouwens. MOG, muziekvereniging Ons Genoegen, Radio Rock, CD en LP. Oorjager van dit hele verhaal is Wim Vellinger. Die zit hier bij zo'n tafel te gast in deze Ien op Ien. Hoe grut is hij eigenlijk worden? Voor jou heel grut? Ja, Je bent liefhebber? Ja, ik ben liefhebber. Dus Maar hoe vier is hij kan? Nou, toch wel redelijk vier. Het is natuurlijk, er is nou internet en het is nu het is wat makkelijker nou om denk ik internationaal contacten te lezen. Het is natuurlijk bom, omdat het de concurrentie misschien wat grutter is. Nou is dat aan de andere kant ik ben volle moeilijker om er bij tussen te komen. Maar zij zie het in een scene die, dat ging eigenlijk van, het weer een niche, van een soort in kraakpanden. Echt underground, hè? Ja, het is echt underground. Maar welke periode hadden we het eigenlijk? Ik denk van 84 tot 90, in die rooi ongeveer. Dat wie ook wel de beste periode, zeg maar. Ja. En dan zei ze van hoe grut ben je? Ik heb wel recensies van Amerikaanse bladen, want ze hebben dan boven singeltjes opgestuurd. En die ben toch wel lovend. Ben wel, dat was vergeleken met een Amerikaanse band die Kreuzen. Die kist misschien net, misschien wel, maar ja, dat die echt een cult band. En die status, daar hebben ze nooit echt gebruik van maken. Dus marketingtechnisch wie het net de best. Nee, geweldige muzikant. Ja, nou ja, in het verlengde daarvan, hoe ambitieus winnen ze. Maar blijkbaar vonden ze dit ook wel weer prima, dus, dit plakje. Ja, denk ik. Ja, als je, net iedereen is inderdaad geschikt om dan moet je er een manager op zetten of iemand die het, en daar wie zijn net bot mee bezig, volgens mij. Vooral met de muziek, nog eens in muziek. Ja. Want ik zag dat er opnames uit Eindhoven bijzetten binnen. Die hadden ze daar opname. Ja. Maar het ziet ik net helemaal vastplakt in Friesland. Dus. Nee. Toen ben ze echt wel wat grutter. En dat die in die tijd dat lul ik redelijk grut wie. Ja, en dat wie dezelfde. Dat wie ik wel een redelijk sterke connectie tussen die beide bands. En ik maak ook om locaties. Ik heb alle drie locatieleden die hem plaat besteld. Dus die echt die wel een redelijke strakke band, denk ik. Maar ik weet dat lul, volgens mij had ik op exact hun eerste plaat uitgebracht. En ik denk dat een beetje ook wel wat helpen. En dat het misschien zo wat kamers. Ja. Ik vind gitaarwerk heel uitsprutsen goed. Ja, geweldig. Ja. En ik vind de zang heel mooi pas. Het is een beetje New Wave meets hardcore. Ja. Ja, Rob heeft een geweldige stem. Ja, maar die mix van die twee is het cool. Ja, en als Martin dan bijvalt, ja, vind ik prachtig. Ja. Waar wie de brein van de band eigenlijk? Ja, weet ik niet. Of wie alle drie wel redelijk... Ja, wel redelijk... dat was net te zeggen. Nee. Ik denk dat ze beide hun eigen dingen wel hier... Nee, ik kan zo net zeggen van dat wie het brein en dat... nee. Wel drie hele eigenzinnige man. Ja. Ja, lekker eigenwijs. Ja. Nou ja, dit soort platen denk ik net. Nee. Hoe weer het live? Ja, geweldig. Ja? Ja, ik ken wel opnames dat ze bij de VPRO binnen en dan zie je en ik wel... ze die soms hele aparte dingen. Dus dit nummer is het About To Fall... Spelen ze op een gegeven moment bij de VPRO en dan hier ze gewoon de tekst van een oornummer, een oormochtnummer, spelen ze daar dan op. Niks stiervast. En ik wil, ze winnen ik wel wat in voor het, hoe neem je dat? oordingen. Ja. En dat heeft op die LP bijvoorbeeld ik wel. Dat is net alleen maar hardcore, maar die steen ik soort middeleeuwse muziek stiert erop en het experiment schilderen ze net. Nee, out of the box weer onhebbel besteed. Ja, zeker. Ja. Nou ja, dat maakt het ik zo leuk. Ja. Want hangt bij de band om? Hoe is het? Wat voor relatie wie dat? Ja,
Ze nou dan zijn mij naar concerten. Ja, precies, ja. Een potje bier en omhangen. Ja, en ze zitten in de Wolvensteeg, de offerruimte. Daar gaan ze ook opnames maken nog? Ja. Bij Neushoorn nog steeds. Tenminste, ik denk net dat het... Dat pand, dat pand is in de vlakte. Ja. En wat zei zelf al, landelijk VPRO. Ja, het verbaast me niks dat het er Nee, belangstelling uit die hoeken kwam. Ja, nee. Maar dat weer wel van waardering. Wat ze, Absoluut. Ja, zeker. Ja. Het is, wat ik zeg, ze konden daar zelf net zo vol in mij, ik het idee. Wel jammer. Ja, ik kan me voorstellen. Maar ja, misschien ik wel gewoon goed. En maakt het verhaal ik weet toch? Ja, precies. Ja, zeker. Er komt bij zo'n vanille plaat uit. Nou, zei ze, dat is ook gewoon een hele lange periode is dat West. Ja. Dit is echt voor de liefhebbers, voor de niches. Ja, ik zeg, die band speelt het net meer. Nee. En, dus ik is wel 400 en de herinneringen, dat is nog steeds een liedse groepje wat überhaupt nog deze band herinnert natuurlijk. Ja, ik heb toch wel... Ik heb dat bijhouden. Ja, het is wel wat een... het is natuurlijk een liedgroepje en 150 platen. En ik denk dat ik er nou nog 10 zag. Maar... ze ben wel, er is een in Zwitserland, twee naar Amerika, naar Engeland, Duitsland, soort. Dus het gaat eigenlijk wel heen. Ja, en op internet wordt het aardig. Ja, op internet is het aardig waar. Daar staat er al in voor €24. Zo. Ja. Mooi verhaal. Ja, dat heeft mij al die oude punk dingen. Hè. Dat is ik weet dat er een singeltje is van, god, hoe heet dat bandje? Meppel, hier is Smith. Nou, die heb ik een singeltje en dat zit dan voor $400 of zo te kopen op Discogs. Ja. Het is maar wat te gekke van geest. Nou ja, precies. Ja. Maar wel leuk, curieus verhaal. We beginnen even een dwarsstap, meidje. We beginnen even een gesprek over muziek. En toen kwamen we bij een ABBA-nummer uit. Ja. What's this story? Nou, dat vreest mij van wat... we hier even over de B&B die ik heb. En daar heb ik op de website daarvan... Daar heb ik een blog. Dat vind ik leuk, want ik heb wel een bepaalde voorliefde voor covers. En toen vreeg ze mij van... wat is nou in all-time... Wat is de meest geweldige cover? En ik kom dan heel vaak uit op de versie, dat noemen Knowing Me, Knowing You, maar dan in de versie van Evan Dando van de Lemonheads. Want pas toen ik die versie, toen snapte ik bij dat nummer ook gewoon. De tragiek die eigenlijk in dat nummer ziet. En bij ABBA is het eigenlijk, dat redelijk vrolijk, mooi afgemixt. Te poppy eigenlijk? Te poppy voor de, Ja. Voor de hardcore eren van Wim Velding. Ja, precies. Oh, mooi. Ja, nee, dat is prachtig. Ja, daar had ze dus eerst een uitgeklaarde versie. Ja. Dat denk ik, deze komt wel aan. Dus. Ja. Maar straks even wat vertellen hoe die in Bed and Breakfast, want dat heeft alles met die muziek voorkeur te krijgen. Maar dit is hem, die akoestische versie dus van het verneemde ABBA-nummer. Knowing Me. No more carefree laughter, silence ever after, walking through an empty room, tears in my eyes. This is where the story ends, this is goodbye. Knowing me, knowing you, there is nothing we can do. Knowing me, knowing you, we just have to face it this time. We're through. Breaking up is never easy, I know, but I had to go. Knowing me, knowing you, it's the best I can do. Memories, good days, bad days, they'll be with me always. In these old familiar rooms, children would play.
it's only emptiness, nothing to say. Knowing me, knowing you, there's nothing we can do. Knowing me, knowing you, we just have to face it this time. We're through this time. Breaking up is never easy, I know, but I had to go. Knowing me, knowing you, it's the best we can do. Ja, verrassend, maar wel lekker. Knowing Me, Knowing You. Akoestische versie van de zanger van de Lemonheads. En had alles te kijken met mijn gast. Die wordt dus Wim Vellinger. Ik bedoel het steeds in Indië. Ik heb Vellinger in de kop en dan nee, op het eind van de uur komt het helemaal goed. Ja, dit is wel even wat anders, hè? Ja. Lekker. Ja, het is natuurlijk de Lemonheads op zich. Ja, die ben normaal gesproken wel wat roeger. Ja. En wat ik zei, ik heb ze dikke weken nog in de Melkweg nog zien. En dat die wel een bijzondere show. Dus hij kan 3 keer te let. Maar hij is denk ik wel nog een oer trokken. En hij is hier zelfs boeten Melkweg zit er nog op de bregen der gitaar te spelen voor de fans. Ja. Maar nou ja, net een skim meer van de mooie jongen die het vroeger wie. Speelt het gelijk weg. Ja, weer heel dubbel. Maar het zit nog steeds wat te spelen. Hè? Ja, maar eigenlijk goed net meer. Nee. Ik vind het mooi dat ik het zo'n heb, maar... Het is het risico, hè? Dat is wel een oude held, jeugdheldje in komst en dan denk je, oeps. Ja. Hier net matten. Nee, ik zal hier ook naar Billy Idol, dat weer mijn jeugd zonder, maar ik denk, maak me net aan. Nee. Net dat ik die man verromantiseer, want die wil ik al anders, maar ik doe me net. Het is goed zo. Wel leuk dat we dit draaien trouwens, want we beginnen de oorleden weer covers. Nou, dat is natuurlijk een cover van ABBA, dat mij duidelijk wijs. En zo komen we uiteindelijk weer bij die bed. Dat is een bed and breakfast. Ja, de Music Box heet dat ik. En dat heet net voor niks Music Box? Nee, dat is, wat ik zeg, dat is de passie voor muziek. Dat is de manier waarop je... nou ja, ik denk als je een bed and breakfast een beetje apart voor het zetten willen. Misschien is het wel een beetje een marketing idee, maar het is als mensen bij me komen en we hebben praten, je altijd wil praten over muziek. Dat is altijd leuk. En mensen waarderen dat, die vinden dat leuk. Dat het correct even oors is en die zie je misschien meer naar een beleving. En dan krijg je van die een louter of een Frieske muziekbeleving. Hoe zit dat? Nou, nee, dat is meer... als mensen komen, dan drink ik eerst even een bakje koffie of even een biertje of weet ik wat. Wat het maar correct hoe laat ze komen of wat hoe de stemming is. En dan heet er even over. En dan gaat het heel snel over muziek. En maar ik begrijp dat ik wel zitten spelen dan of niet? Nou, ik heb wel eens dien, maar dat maakt ze geen gewoon. Dat is standaard. Nee. Doe eens net de hessel van de bed and breakfast. Nee, de mensen zitten uiteindelijk net op, die komen er net voor mij. Die komen omdat zij graag een weekend in de stad wezen willen. En het is net een grote Wim Vellinger show. Nee, maar ik zeg het wel heel grappig inderdaad. Ja. Nou, ik heb wel eens in coronatijd het wel eens gehoord dat er een stel uit Rotterdam, kwamen die er ook bij, dat die nergens heen koen. Want alle kroegen weer dicht. En dat we uiteindelijk dan een hele lette jongen weer. En dan gebeurt het wel, ja. Ik zeg bij de planning dat je hem behoorlijk vol zit. Ja. Daar komen mensen nooit zien worden voor als het zo'n bed and breakfast had. Is het toch een layout en de culturele haatstad die indruk maken had? Of speelt dat net een grote rol? Ja, toch wel. Eigenlijk, want het valt mensen op hoe geweldig leuk layout het is. En... dat is wij wel zo de holle zien. Ja. En dan denk ik, verrek, het is eigenlijk wel... En zeker sinds de culturele hoofdstad is... Ja, het is wel een hele mooie stad. Natuurlijk het hele studentenleven, en dat doe ik het wat om mij. Maar ja, als ik even terugzocht naar mijn eigen studententijd... toen weer erin het net zo... Ja, is net te vergelijken. De stad, eerlijk wijzen. Ja, maar wij hier nou laatst zien we Theater Tol, dat weer bij u 50 meter verder door.
Dus mensen die komen bij ons vanuit de tuin, komen ze de start van die voorstelling. Het moet wel een soort bier kosten trouwens, want iedereen die komt even wel. Maar dus dat soort dingen en al Bosk weer, ja, je kent er een hoop hoe ze van ja, dan kunnen we er maar de auto net met. Maar het is wel fantastisch. Ik vind het echt geweldig dat er zo'n soort gebeurt. Soms maar even trok geen helemaal heen. Ja, precies. Ja, we worden al wat ouder. Ja. Ben je wel even te zeuren soms. Ja. Hè? Ja. Maar genieten van het leven, jongens. Ja. En mooi dat positief naar voren komt. Jou het leeft, wat dat allemaal Ja. leert. Ja, zeker. Dan maak ik een heel raar geforceerd berichtje naar een oorhobby. Want ik zeg het niet, dus wast, Ja. maak het. Ja, dat ben Ik denk, daar maak ik even wat meer over. ja, dat zijn de Granger roots, Ja, denk ik. toch nog. En zijn Jimmy Paken, die wie opa, maar ik zeg, wie natuurlijk net een Paken, maar mijn opa die wie slager in Hoge Zand. En ik jarenlang heb ik droege jas maken bij mijn heid en mijn omke. En dat hier dan gewoon met de cv-ketel te droegen. Als het in de september, oktober, hè, als de R in de maand zie je het maar in de kachel wat onderstier. En mijn... Wordt dat lekker roken of net? Ja, dat is Ja, maar ik ben een woordpik. Ik droge was, daar heb ik er zwak voor. Ja. Maar ik keep het als consument. Dus ik ga het eindproduct, en dat vind ik altijd lekker roeken. Ja, maar ja. ik weet net bij het droegproces dat het extra lekker roekt, of niet? De Granger is meer mijn kruidnagel en Frieske droegen. Ja, ze is Rikke. Ja, ik super lekker trouwens. Ach man. Ja. Maar mijn zwager, die heeft een maaltijdenwinkel hier in de oude. Ik maak een reclame maken. Een beetje heel. Een beetje heel. Is, ja. Dat is heel smakelijk bij hem. En die wie ik dan op een jitje of op een feestje wie ik hem wel eens kwijt. En dan telde ik de bejasten weer even. En dan wie ik weer een paar bejasten kwijt. En dan ziet hij het boven gewoon even stiekem die wasten te fretten. En op een gegeven moment had het zijn van, wij moeten er wat mee doen. We moeten eens even daarmee bezig. En toen ben wij, dan heb ik gewoon voor de gein eens een keer 40 kilo vlees hebben we jast van maken. En, Zelf niet, gewoon bleden gewoon huppa. Ja, nou, je speelde hier natuurlijk wel. Dat heb ik toen even stuursdel zet. En gewoon in de keuken een jastmeidje. En hij had dat toen meenam naar zijn stamkroeg. Mukkes in eerste instantie. En, metal en punk kroeg. Ja. En die mukkers zijn ze van, regel het maar. Wij willen elke week die jast hebben. Dus toen hier, wie natuurlijk hartstikke leuk, maar het was wel een probleem, want toen moesten we leveren. Dus toen hebben we eigenlijk de boel wat opzet. En ik denk dat we nog een stuk zo'n kroeg in Iliauwert in ieder geval hebben, die jast aannemen. En we hebben in Brabant, kwamen op een gegeven moment in Helmond, een delicatessenbureau die zei van, ik wil wat oors hebben. En je bent een oors. Ja. Dus, hoe heet het? Geen bepaalde naam? De worstelaar. Ja. Fantastisch, ja. Dus, we hebben 4 smaken en dat kennen we. Kist er zelf wat op, heel net? Of, Moeilijk, ja. Moeilijk. Ja, maar goed, ik ben net alle dagen in de keuken bij Marcel, dus het gaat redelijk goed. Ja. Mooi. En eigen recept betocht? Of? Nee, dit recept, in ieder geval van die Granger droegjast, is gewoon nog het recept van mijn opa. En dat is echt in 1920, dus. Denk ik. Ja. Dat stier op papier of zo? Of? Ja, mijn heid en mijn oomke, die moesten altijd, dat wie een hands-on in de winkel. Dus die wisten gewoon te rollen. Saffelen dit, saffelen dat, saffelen dat. Ja. En aan de bak. Ja. En dat is een beetje geheim natuurlijk. Ja, nou is het geheim. Ja. Goed zo. Ik nog een beetje geheim, want het is nog een pre-opname. Wat helemaal al begreep ik, is een opname die ik van die kregen die we nog draaien gaan van Der Untergang. Ja. Ben bestaat intussen ook al een tijdje, dacht ik. Ja, klopt. Ja. Ik weet net precies hoe lang, 2000 of zo. Nou ja, maar behoorlijk. Ben je daar nog wel eens in? Daar bedoel ik, heeft hij dan best komen? Ja. Want je bent naar je album bezig? Ja, we zijn wel bezig met opnames. En het overlijden van Milan, dat is natuurlijk een beetje een kink in de kabel. Dus we weten net precies wat we ermee doen. Wij zijn in ieder geval wel aardig gecharmeerd van de manier waarop hij werkt. Wat wie dat?
Zijn charme? Ja, nee, maar dus, Ja. wie die manier? Dat Nou, het is, er zijn natuurlijk altijd wat spanningen of zo. Hè, van wat nou mag ik presteren. Want dan steek ik daar in een studio en dan moet het gebeuren. Ja. En nog een keer roer. En nog een keer roer. Maar hij wie sommige dingen, dan hier hij zoiets van, nou, probeer het eens maar uit. Spel het eens maar. En dan hier het een stiekem al opname. En als het dan gewoon een hele relaxed, goede opname bij is, dus slaar. We kunnen nog wel 3 keer doen, maar... beter dan dit wordt het niet. Nee. En ja, dat soort dingen wie hij heel... Maar gewoon een goed gevoel bij. ja, Mooi plakje. Ja, mooi plakje, heel mooi plakje, ja. Ik ben benieuwd wat er... Want wat is het hele album nog opname, kleermaken daar en all mix? Nee. Het is die nog in de stijgers als het ware? Ja. En, dus ik denk dat het uiteindelijk gewoon nog een keer naar studiobezoek wordt. Ja. En dan moet ik heel eerlijk zeggen dat we bij het noemen wat je maast niet hebben, dat is hier nog wat problemen. In die zin dat het textueel wat verwijzingen zitten naar Henk Wijngaard en Henk niet zo geamuseerd was. Want je hem met noemer Stewart of net? Ja, wij dachten van nou ja, er zit zoveel doublures in de tekst. En van nou ja, wel is het hem even voor. Ja. En dat hebben we die via het management. En dat is, goed, hoe heet hij? Johnny Hoes junior. En ja, een heel bijzondere e-mailwisseling, maar ik zit ze mee. Dus ik heb uiteindelijk... Je kwam geen bosje blommen en een doosgebak? Nee, Johnny Hoes is weer heel grappig. Want dat is natuurlijk commercieel puur zang. Dus die hier op een gegeven moment nou ja, ze moet ik het eerst het nummer maar even horen. Toen ik hem zei van nou, dit ben ik van plan. Nou, nummer opstuurd, heel lang niks yet. Weer even een mailtje stuurd. En ik zal het nog even doorsturen naar de zanger-componist. Lees Henk Wijngaard. Ja. Maar wij willen de digitale productie wel doen. Oh. Ik denk, dit is clear. Ja. Maar het wie eigenlijk in een periode dat Max Verstappen druk bezig wie om wereldkampioen te worden. En Henk Wijngaard wie van doel om met dat nummer, met de vlam in de pijp, want daar hebben we het over. De klassieker, hè? De klassieker van Henk. Om daar wat mee te doen. Dus die is er op dat stuit nou gaan we daar eigenlijk wat voorlezen. Hij begon net dat het beroept in de tekst. Maar ja, ik ziet fuck it. Huh? Goed zo. Je bent punk of niet? Zei dat? Dit is hem. Drukker. Toen ik een kleine jongen was en ik nog dromen kon, wou ik een trucker worden op een truck van 6 ton. Maar dat mocht niet van mijn vader, ik moest maar gaan studeren. Ik zou later meer verdienen als ik nu een vak ging leren. Het was een saaie studie en ik werd gynaecoloog. Op zich een leuk beroep en ook het inkomen is hoog. Maar als ik zit te gluren in weer zo'n maagdelijke kier, dan denk ik bij mezelf, wat doe ik in godsnaam hier? Was ik maar een trucker, schurrend door de Brennerpas, met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis maar in mijn sas. Was ik maar een trucker, in die eindeloze nacht, met de vlam in de pijp, en een vrouw die op me wacht. Die truckers zijn pas kerels, zo wil iedereen wel zijn. Ze zijn voor niemand bang en ze kennen ook geen pijn. Ze geven vette feesten waar stevig wordt gezopen en waar je heel goedkoop goede ecstasy kunt kopen. Ze hebben mooie vrouwen en dat is niet zo raar, want ze hebben grote lullen en ze oefenen met elkaar. Daardoor zijn het goede minnaars, wat elke vrouw wel weet. En daarom hebben truckers mooie vrouwen bij de vleet. Was ik maar een trucker, schurrend door de Brennerpas, met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis maar in mijn sas. Was ik maar een trucker, in die eindeloze nacht, met de vlam in de pijp, en mijn vrouw die op me wacht. Na een nacht vol lust, dat ik
ochtends in mijn truck. Het gaspedaal gaat neer en ik zit er van geluk. Met een klein gaat uit de speakers is het feest in de cabine. Het is een godsgeschenk, zou je geld mogen verdienen. Ik baan me in Valhalla, met alle meters in het rood. Als ik geen trucker was, nou dan was ik liever dood. Ik laat de turbo janken, ik geef hem op zijn flikker. En wat ik van jou vind, dat lees je achter op mijn sticker. Soms word ik melancholisch, op die eindeloze baan. Dan wou ik dat ik thuis was, thuis bij mijn eigen lieve Sjaan. Ik voel de tranen branden, ik hou het niet langer droog. Maar plotseling schrik ik wakker. Kut! Ik ben gynaecoloog. Was ik maar een trucker, scheurend door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis maar in mijn sas. Was ik maar een trucker, in die eindeloze nacht. Met mijn vrouw in de pijp, en mijn vlam die op me wacht. Was ik maar een trucker, was ik maar een trucker. Was ik maar een trucker, was ik maar een trucker. Ja, precies. En dat werd laatste lood van, vind ik een hartstikke leuk nummer. Trucker, nou ja, Henk Wijngaard, in viele waar de mosterdwijk komt in dit geval. Maar ooit via toch Der Untergang. En Wim Vellinger, Joert de gast. Ja, het zit er haast op dit uur trouwens. Kwam je mee aan. Ja, dit wordt gek toch? Ja, leuk. Ja. Waar betekent dit? Gewoon een machinaal en dan ben je met het oefenen. Nou, de tekstueel is Wim. Die Ja. is en dan op een gegeven moment moet er een deuntje bij komen. En dan zitten Wim en ik bij mij thuis. Waar zit het erin trouwens? Naast Wim de Jong. Danny Geurtsen op drums en Klaas Meester bas en ondergetekend op gitaar. En het is voorlopig alleen de verste bezetting. Ja, voorlopig wel. Ja. Maar was van Zijstel is dus opname kleden, maar eigenlijk nog. Mag er nog meer opname worden of is het een all-mix probleem? Of hoe zit het eigenlijk? Nee, we willen zelfs wat meer opnemen. En ja, ik zou het heel leuk vinden dat ik gewoon echt uitbrengen gewoon op vinyl. Gewoon een single of een... ik vind een 10 inch of zo vind ik altijd een heel charmant formaat. 10 inch, ja, vind ik leuk. Ja. Dus ik kan nog correct even jongens. En, maar dat moet even zien. We hebben in ieder geval we hebben wel genoeg opname om iets te doen. Maar ik denk dat het gewoon weer even een bezoekje aan de studio wordt. En dan even een ziekje naar een passend plakje. Ja. En waar we het op die eigen label, want daar hebben we nog niet zo gewoon Pick Up Records. Deze plaat van de muziekvereniging van ons genoegen, Sjoch, dan is het de Tredde. Ja. Utjefte? Ja. Wat wie nummer 1 en de nummer 1 wie de plaat van Martin Paals. Daar het eigenlijk allemaal mee begonnen, CD. En dan nummer 2 wie de Sunny Roadshow. Dat is een leuke band trouwens. Ja. Dat heb ik wel eens gewoon. Ja, met veel plezier. Ja, ook grappig. En nummer 4, dat wist dus nog net. Nee, ik heb wel ideeën hoor. Wat ik heel erg leuk vind is bijvoorbeeld het ordewerk van de Stalin-orgels. Ik heb mijn Kees en Jan Pier op de middelbare squallen zitten. En ik heb altijd door een zwak voor... Ik ben een kruider. Ja, precies. En dat mag ik denk ik even goed in de week lezen dan bij die man. Want ik weet net of er nog heel erg bij hun nog een heel soort behoefte voor is. Wat drukt hij daarin? Gewoon pure liefhebberij? Ja. Is dit echt ten voeten uit Wim de muziekliefhebber die je nou spreekt? Dit wel, ja. Want je wist net riek van. Nee, bepaald niet. Nee. En dat kost je een hoop tijd natuurlijk. Ja, maar ja, het is leuk. Ja. Hey, maar er komt eigenzinnige muzikanten in die maar voor een deel ook nog weer oerhelje. Ja, je moest dan ik me wat motiveren, oerhelje van Maar dat wie hoort hij er net van dus? Nee, maar dit is toch. Ik heb zelf alle mensen die zeiden, die Jimmy zijn van als die plaat uitkomt, scroom je maar op. Ja. Dus ik denk dat ik 2 treden wie eigenlijk al verkocht voordat die plaat uitkwam. En de rest, dat verkepert hem zelf wel wat. Maar is dat ook een kwestie van een combinatie van Granger en Burmer dwarsbongelen giet? En denk jongens,
ik wil dit en dan gik het ik Ja, het is wel, ja, misschien wel. Het is wel wat noordelijke Westergiet misschien. Ja. En betekent dat in karakter een beetje van focus, eeglet op en ook iets dwaan wil, dan doe ik het zelf? Ja, uiteindelijk wel. Alleen nog gaat dit natuurlijk veel te lang door. Dat zoekt net meer wollen. Dat zal lang... Volgende keer maar wat zakelijker en wat kwatter. Nou ja, ja. Dus ik wil wat geloofwaardigheid weer op een gegeven moment wel wat voort zou verleren. Ja. Maar het lijkt er toch wel mooi. Ja, lijkt er wel, ja. Ja. Komende tijd dus, speel je met de ondergang? Ja. Speel je, misschien opnemen, nieuw album. Ben je nog steeds een concertganger? Zeker. Nou ja, ik zit Lemonheads heb ik laatst doen. Ik ben laatst alweer even naar Vera West, naar King Khan. En de Shrines heb ik wel eens op festivalje spelen in Jouwert. Ik een hele leuke band. En ja, ouder om een weekend. Waar Red Zone Raft spelen. Maar die in mijn optiek toch wel wat oerklast. We terug het dok om een lokaal zitten. Die de stien, ja, de bek voel me echt hier. Die eigenlijk misschien wat treden naaien noemers. Ja, misschien niet helemaal, maar Maar een groot aantal tenminste. ja, en leuk. Ja. Gewoon echt heel goed. Dus dat ben ik benijd of daar weer wat van komt. Ik ben echt heel benieuwd. Leuk dat je er weer. Dank je wel. Wim Vellinger, zeg ik het zo goed? Ja, helemaal goed. Hartstikke mooi. Naast meer witworst zie je op internet naar MOG. Dat is echt de gekke band. Muziekvereniging Ons Genoegen. En nou, hij is er hartstikke in. We hebben met mensen wijzen trouwens, mochten ze dit jaar. En ik denk, nou, ik kan wel belangstelling voor zo'n plaat. Is er een site of zo? Ja, Pickup Records het zijn eigen site. Ja. Naast de Back and Breakfast en die eigen Ja, ja. merksterk. Ik nog. Ja, websites geen gebrek. Nee, Leuk klopt. dat je er weer is, dankjewel. We eindigen met het openingsnummer van in ieder geval de CD. Want die heb ik noemer op de LP is Arkansas, die we al eerder draait hebben. Dus daar is de volgorde van omdraait. Walking is gewoon een lekker nummer. Ja, geweldig. Ja. Ja. Oud nummer. Oud nummer van de EP. Werkt uiteindelijk al in mijn begon. Ja. Mooi om te draaien. Ja. Super. Ulster is composed of 6 of the 9 counties of the ancient Irish province of the same name.